Bedankt, zusje. Al mijn meiden in de tent, laat zien dat je er bent. Ik voel me helemaal zen als ik bij mijn meiden ben. Het is zo geweldig dat Lady Tifa haar eigen jet heeft. En haar eigen piloot om te vliegen. Echt spannend om mijn zus mee te nemen op haar eerste reis naar New Fab City. Dat vind ik nou ook. Deze reis wordt geweldig. Kun je geloven dat ik het Freestyle Rap Festival open? En ik ben de DJ. Wow, swag. Dat is pittig. Moet wel, zus. Ik ga er helemaal voor. Kan ik helpen? Ik kan goed kunst maken, kunst taggen, kunst zijn. Kijk maar eens. Oké, MC Swag. Je hebt stijl. Ah, daar is niets. Kom op, laten we op het dak kijken. Oh, alleen stickers. Maar ik krijg een gouden ster voor het proberen. Swag, het gebeurt. Kom. Ik maak jou later wel af. Dit wordt geweldig. Hey iedereen, Sunset hier op Queen Island. En weet je wat? Repetities voor het Queen's Gala zijn bezig. Ik wed dat er een enorme parel in die reusachtige schelp zit. Splash Beauty, daar is ze, haar Royal Flyness. De queen die altijd iets doet om haar mede-queens te inspireren. Wauw, Splash Beauty, het Queen's Gala, dat is extra, extra nieuws. Natuurlijk is het Queen's Gala het feest van het jaar. En nog meer, het draait om het vieren van ieders innerlijke queen. En hoe tof is dat? Ik wou dat wij konden gaan. Wij zouden het sowieso slayen. Oh ja, die meid is aan het slayen. Nou, mijn kunst zal tenminste in het Queen's Gala hangen. Ik ben bijna klaar met de achtergrond van Prison's DJ stand. Oh ja, zo gaaf dat je kunst deel uitmaakt van high fashion geschiedenis. En Prism is werelds coolste DJ. Ik heb echt nog nooit zoiets cools gehoord als de beats die zij draait. Oh, Engels heeft een recensie van mijn tentoonstelling geplaatst. Oh, wauw. Ze vond het echt niet leuk. Ze vond mijn laatste album ook niks. Het ging drievoudig platina. Dus wat weet zij? Nou, ze is de grootste popcultuurcriticus die er is. En dat is alleen maar haar mening. Je hebt zoveel fans. Dus maak je geen zorgen over één nare review. Wat als ze gelijk heeft en de achtergrond die ik voor Prism doe niet goed genoeg is? Over die achtergrond. Swag, ik kan niet wachten om je meesterwerk te zien. Maar eerst heb ik een super verrassing voor jullie. Dit zijn jullie uitnodigingen voor... Wait for it. Het Queen's Gala! Ja, jullie verdienen het om daar te zijn. Jullie heropenden de BB Diner, maakten een film en gaven het album Fierce uit. Mijn hemel! Super geweldig. Oh, het Queen's Gala. Het Queen's Gala. En dat is niet alles. Je gaat niet alleen naar het gala. Je gaat op het podium staan. Je nummer 1 single zingen van Fierce. Party all round the world. Yippie. Oeh, die is echt te gek. Swag heeft die geschreven en ze heeft er een coole solo in. Oké. Dat nummer is waar het Queen's Gala over gaat. Je weet waar ik het over heb, Swag. Zing het! Let's move. It's a party around the world we slayin'. Looking fierce and we know it, just saying. Ja, dat is helemaal Swag. Hey, Swag, niet te geloven! We zingen op het Queen's Gala! Ben je niet enthousiast? Ik...
Ik ga niet naar het Queen's Gala. Wat? Meen je dat nou echt? Ten eerste, het is het Queen's Gala. En ten tweede, het is het Queen's Gala. Ja, en we kunnen het liedje niet doen zonder jou. Goh, Swag. Ben je in orde? Ik ga niet. Laat me gewoon met rust. Swag. Hey, Swag. Weet je zeker dat je echt niet mee wilt naar het Queen's Gala? Helemaal. Dus als je het niet erg vindt, wil ik hier zitten en scrollen. Maar het is het grootste en meest spannende evenement van het jaar. Elke queen in de wereld gaat. En jij bent een queen. Jij hoort daar ook thuis. Dat is het juist. Ik voel me geen queen. Sorry, wat? Kom op, je bent een stoere queen. Ik weet het niet. De laatste tijd, ik voel me geen goede artiest. En toen kwam die slechte recensie van mijn tentoonstelling. Vergeet die recensie. Iedereen weet dat je een fantastische artiest bent. Ik wil er niet over praten. Ik weet dat je je slecht voelt, Swag. Dus ik ga je mijn geheim vertellen. Hoe ik mijn innerlijke queen uitdruk. Ik volg gewoon het ritme van de muziek. Het inspireert me om een queen te zijn. Nu jij. Oké, meid. Je bent helemaal de queen. Ik weet het niet. Ik doe je alleen maar na. Ik neem het wel even over, Sway. Een queen zijn draait volledig om zelfvertrouwen. Je unieke stijl is fierce. Stap trots en deel jezelf met de wereld. Kom op! Kijk, Runway Diva, ik waardeer wat je probeert te doen, maar oké, ik zal het proberen. Woe, kijk, dat is nou wat ik bedoel. Dat is pas queen style. Ja, maar ik ben geen model. Ik ben een artiest. Of ik dacht dat ik dat was. Ik praat wel even met Swag, artiest tot artiest. Wat je nu ook voelt, je moet er op een andere manier naar kijken. Verander je perspectief. Bijvoorbeeld. Voilà. Hey, misschien. Van extra naar extra extra. Swag, jij bent echt een creatieve queen. Ik schilder gewoon wat ik voel. Ja, en zo maakt een queen nou kunst. En jouw kunst maakt jou een queen. Bedankt. Goed, ons werk hier is klaar. Bedankt. Mijn crew en ik moeten nog andere queens helpen voor het gala. We zien jullie daar. Hey Swag, kan niet wachten om de achtergrond te zien die je voor me maakt. Ik weet zeker dat het super geweldig is. Oké. Het is boven. Wat is dat? Kijk hier eens naar. Queen's pose. Kom op. Hey, dit is best leuk. Spreek voor jezelf. Hoe moet ik dit ding stoppen? Je hebt het gestopt. Oh, Swag. Het is zo geweldig. Oh, ik wist dat je geweldig werk zou doen. Echt? Denk je dat? Ja, een natuurlijk. Queen under the queen. Absoluut. Ja. Nee. Dat is het. Ik kan dit niet doen. Hey meid, hoe voel je je? Even eerlijk, Royal Bee. Ik ben geen queen. En dat word ik ook nooit. Oké, dat is niet waar. Herinner je mij zo extra tour? Toen ik moest optreden voor 50.000 mensen. En die hiel van mijn laars brak af. Ik dacht dat de show verpest was. Maar wie gaf me haar schoenen? En liep op blote voeten de rest van de avond. Dat was jij, Queen. En ik weet nog dat ik model moest staan in City Babes modeshow. Ik was zo nerveus. Maar je vond een manier om daar op de eerste rij te zijn. Zonder jou was het niet gelukt, Swag. Jij bent mijn BFF. En een queen. Je deed het geweldig die avond, Neolicious. Dat deed ze zeker. En weten jullie nog toen we Party All Around the World opnamen? En de lyrics maar niet werkten?
Oh ja, dat was even moeilijk. En wie toen het nummer heeft gered met haar zieke songwriting skills? Je weet dat je kunt regeren, want je bent een queen. Je schijnt zo helder dat je glanst. Dat was allemaal jij, Swag. Dat klopt. Deze queen hier heeft de dag gered. Ja, dat liedje was geweldig. Ik moet Prism helpen. Party all around the world, party all around the world. Laat me je zien glanzen als goud. Wow, Swag! Ah, bedankt, bedankt, bedankt! Swag, je bent de beste! En bedankt, jullie allemaal, dat jullie me eraan herinneren dat in jezelf geloven iemand een queen maakt. En je hebt zoveel om in te geloven. Je kunst, je lyrics, Swag. Je bent een powerhouse. En nu weet ik waar ik thuis hoor. Bij het Queen's Gala, op het podium, met al mijn BFF's. Oh, 1, mijn outfit rockt. 2, mijn lipstick popt. 3, mijn haar zit top. Iedereen die weet de beat die dropt. Doe maar mee, dit is onze groove. Handen omhoog, laat maar zien die move. Links naar rechts, geeft een echte show. Deze crew heeft zoveel flow. Ja! Te gek! Jullie meiden zijn geweldig! Jullie horen op het Queen's Gala! Yes! Swag, wat is er aan de hand? Wat hebben we verkeerd gedaan? Oh, wat doen jullie hier? Het had een verrassing moeten zijn. Een verrassing? Nou ja. Ik was bezig met portretten van mijn favoriete House of Surprises herinnering met ieder van jullie. Aww. En daarna zou je ons verlaten voor een nieuwe hangplek. Oh, ik had een aparte plek nodig om te schilderen en om het een verrassing te houden. Kijk, dit was toen je me op het dak liet schilderen, Royal Bee. Dit ben jij in de game die je had meegebracht, Lady Diva, BB Driver. Dit ben jij op ons spookachtige logeerpartijtje, Neonlicious. Oh ja, ik slaap inderdaad met mijn hoed. En jullie twee? Ik heb het vermoeden dat jullie achter dit kleine drama zitten. Nou, het was eigenlijk vooral haar idee. Welkom! De volgende keer moet je ons waarschuwen voordat je gaat, Royal Bee. Grappen werkt aanstekelijk. Sorry, het was een lange dag en nu ben ik toe aan een dutje. Maar je zei dat je vanavond met ons zou schilderen. Oh ja? Je hebt er overal ja tegen gezegd, of niet soms? Nee, natuurlijk niet. Hé, hey, Honeylicious. Wacht, rustig aan. Aha. Oké, maar... Oh, natuurlijk kan ik morgenavond een presentatie geven. Stuur ze maar door. Ik ben gevraagd om een presentatie over muziekproductie te geven aan de Muziekwaardering Club. Morgenavond. Er ontbreekt nog iets. En nu dan? Het is een meesterwerk. Dit is leuk en ontspannend. Wil je geen lol hebben en ontspannen met ons? Dat zou ik wel willen, maar ik heb een presentatie te plannen. Veel plezier. Ze heeft vakantie nodig. Absoluut. Maar ze neemt er geen. Nee, ze verlaat het House of Surprises niet als iemand haar nodig heeft. Wat als ze niet weg hoeft? Wij kunnen de vakantie naar Royal Bee halen. Oeh. Wow. Voilà! We willen Royal Bee de ultieme thuisvakantie geven. Wauw, het ziet er top uit, Bibi's. Wacht, je hebt het beste nog niet eens gehoord.
Wat is dat? Natuurgeluiden. Dat hoort ontspannend te werken. Wat vind je ervan? Ik ben ontspannen. Dat was zo cool. Als ik een beat maak die ik leuk vind, wil je er dan naar luisteren? Tuurlijk. Kom langs wanneer je wilt. Hey Royal Bee. Bedankt dat je Swag haar beats liet demonstreren. Ja, ze heeft ons wat trucs geleerd. We kunnen niet wachten om meer te leren. Zelfde tijd volgende week? Nou, misschien doen we dit eens per maand. Wat zeg je daarvan? Deal. Bedankt dat je dat voor me hebt gedaan. Het was leuk om de presentatie te geven. Je weet dat wij altijd klaarstaan om je te helpen. En je mag soms zelfs nee zeggen tegen werk. Ik kan echt wel nee zeggen. Ja, tegen leuke dingen. Maar iedereen vraagt een hoop van je, Royal Bee. En je zegt altijd maar... ja. Nee zeggen is een makkie. Kijk, dan doe je gewoon... nee! Nee, nee, nee! Bedankt. Ik denk dat jullie gelijk hebben. Bedankt, Queens.